Blijf kijken voor nog meer bij What's in Store. Dacht u dat afvallen en fit worden 2 uur in het fitnesscentrum betekent? Geen sprake van. Nu niet meer. Als u een moderne, efficiënte manier zoekt om vet te verbranden en fit te blijven, dan heeft u die nu gevonden. Weet u, iedereen wil hetzelfde van een fitnessprogramma. Iedereen die ik ken tenminste. Ze willen snelle resultaten in zo min mogelijk tijd, terwijl ze een normaal leven leiden. Er beter uitzien, zich beter voelen en langer leven. De vraag is, hoe doen we dat? Diëten werken niet. Statistieken zeggen dat je weer 110% van je gewicht aankomt. Dat wil zeggen dat je zwaarder wordt dan je eerst was. Dus het geheim achter slank blijven is te leren hoe je je lichaamsvet met iets anders dan eten onder controle houdt. Weet u, dit programma van vandaag gaat gelukkig eens een keer niet over eten. Halleluja! Wat we moeten doen is het probleem met een andere benadering zien op te lossen. En die benadering is lichaamsbeweging. Medische experts zeggen dat dit jaar meer dan 250.000 mensen zullen sterven dankzij een zittend bestaan. Met andere woorden, gebrek aan lichaamsbeweging. En dat is beangstigend. Er zijn letterlijk honderden fitnessprogramma's op de markt. Sommige onder leiding van filmsterren die beweren dat ze per dag 2 uur trainen en maar 1000 calorieën eten. Fijn voor hun, maar wij dan? Ik ben 50. Mijn oudste zoon is net 30 geworden. Ik heb 3 baby's van 5 kilo gehad en ik geef het niet graag toe, maar bij elke bevalling woog ik meer dan 200 pond. En ik weet alles van het hebben van een slechte conditie. Maar ik heb ook de oplossing. Als u onmiddellijk resultaat wil hebben, in minder dan 20 minuten per dag, terwijl u een normaal leven leidt, is het antwoord de Health Rider. Ziet er simpel uit, hè? Ziet er simpel uit, omdat het simpel is. Maar wat u mij zag doen, was iedere grote spiergroep in mijn lichaam tegelijkertijd gebruiken. Denk daar eens over na. Hoeveel tijd zou u daarmee winnen? Weet u, wij vragen ons wel eens af, waarom zijn fitnessprogramma's altijd zo lang? Nou, we moeten eerst stretchen. En dan moeten we op een of andere manier aerobisch worden. En vervolgens krachtoefeningen doen. Een volledige aerobische training in minder dan 20 minuten per dag. Zo, dat wil ik wel. En als u dacht dat een fitnessprogramma saai en eentonig moet zijn, vergeet het maar!
laten we eerlijk zijn, een fitnessprogramma werkt pas echt als we het ook doen. En het moet reëel zijn. En dat is nou zo goed van de Health Rider. Een ononderbroken aerobische training in minder dan 20 minuten per dag waarbij alle spiergroepen tegelijkertijd worden behandeld. Simpel en eenvoudig, maar een serieuze training. En daarom werkt het. Wat me opviel bij de Health Rider is dat het in feite 3 apparaten in 1 is. Het heeft een stretching die je niet krijgt in de meeste apparaten. Je kan ook kracht opbouwen, dus je krijgt ook wat gewicht heffen. En bovendien het aerobische voordeel. Dus echt, ik ken geen ander apparaat dat de 3 dingen tegelijk kan en waar je zoveel profijt uit haalt. Plus, wat mij echt opvalt, is dat het niets probeert na te doen. En dat is erg belangrijk. De meeste trainingsapparatuur doen fietsen na of langlauf, oefeningen of zoiets, een stepmachine. Terwijl hier helemaal niets nagedaan wordt. Ik heb een klacht die weer terugkomt nu ik ouder word. En de dokter heeft me gewaarschuwd dat ik me niet te veel moet inspannen en zo. En ik was erg bang voor de Health Rider. Maar ik ging erop zitten en wilde er niet meer vanaf. Het was het lekkerste apparaat wat ik ooit heb gebruikt. En ik ging vaak naar het fitnesscentrum en Health Farms en zo om te trainen. En als ik thuis kom, zei ik nooit meer. Ik heb spierpijn, weet je. En de apparatuur die we thuis hadden, daar wilde ik nooit meer op nadat ik ze gebruikte. Had, maar de Health Rider, ik ging alles maar opnieuw gebruiken. En ik denk dat als ouderen het fijne van de Health Rider is, dat het lijkt alsof hij voor mij gemaakt is. Zo voelt het. Alsof iemand aan het menselijk lichaam dacht toen ze de Health Rider maakte. Ze dachten niet aan de opbouw van 1 spier hier of 1 been in een hardlooppositie. Maar ze dachten aan het hele lichaam. En dat vind ik nou zo fijn van Health Rider, want ik voel dat ik iets voor mijn hele lichaam doe als ik erop. Het gaat om de spieren en niet om het dieet. Want spier, tussen aanhalingstekens, wil zeggen stofwisseling. Oftewel een chemisch proces. Diëten waar alles gebeurt. Je stopt je lunch erin en de lunch gaat naar binnen en overal rond gaat naar je haren, gaat hier. Maar luister, 80% van die lunch wordt ergens in de spieren verbrand. En als je spieren niet werken, nou dan zit je vast. Trouwens, als je het over spieren hebt, wat bedoel je dan eigenlijk? Lichaamsbeweging. Het vissen wordt. En als je geen lichaamsbeweging doet, word je niet fit. Lichaamsbeweging is het beste medicijn dat ooit is uitgevonden. Met lichaamsbeweging zet je de vetstofwisseling om en je wordt echt gezond. Laat u niet meer meeslepen door gezondheidsrages en laat u niet verleiden door idiote diëten. Doe lichaamsbeweging en verander uw stofwisseling. Probeer de Health Rider. Hij ziet er wat gek uit, maar hij werkt. Nou, kom binnen allemaal en pak een apparaat. Ieder één en ga daarnaast staan. Want ik ga u laten zien hoe gemakkelijk de Health Rider is. Oké, het eerste wat je moet doen is schrijlings gaan staan. Met andere woorden, met 1 been over de middenstang. Mooi. Nou, met 1 hand het stuur pakken en de tegenovergestelde voet op het pedaal zetten. 1 hand maar en de andere voet op het pedaal. En zo breng je het zadel naar boven en ga je zitten. Nou, de andere voet op het pedaal zetten. Simpel. Gemakkelijk of niet? Goed, nou en nu kunnen jullie gewoon op de Health Rider aan de gang gaan. Gewoon een beetje heen en weer om te kijken hoe het voelt. Maar zorg altijd dat je voeten midden op de pedalen staan. En draai tijdens de benedenwaartse beweging de tenen naar beneden. En zo voel je echt de spanning in de kuiten. Voel je dat? Ja, inderdaad. Ja. Heerlijk. Nou, ook terwijl je het stuur naar achteren trekt, kan je je polsen naar binnen draaien. Oké, voel je die spanning in je onderarm, Chris? Ja, ik voel het hier okay, zo. Ja. Goed, stop maar even. Goed, het is simpel en eenvoudig. Maar weet je wat je net deed? Je tilde je eigen lichaamsgewicht op. Je werd aerobisch en je was alle grote spiergroepen tegelijkertijd aan het trainen. En daarom is de Health Rider zo effectief. Nou, dit is voor de heren onder u die altijd maar mopperen over de vetrolletjes rond het middel. Ik ga laten zien hoe u daar vanaf komt. Zeg Chris, behoor jij ook tot die categorie die in de middelzone wel wat kwijt wil raken? Ik kan zoiets wel gebruiken, ja. Oké, nou dan gaan we het volgende proberen. Pak de buitenkant van het stuur. Ja, okay. Nou, terwijl je optrekt, helemaal tot aan je buik trekken en okay. Terug. Helemaal optrekken en weer terug. Oké, als u een beetje meer gevorderd bent in dit programma, dan kunt u een beetje agressiever worden met het apparaat en wat strakker optrekken. Voel je die spanning hier zo? Voel je hoe het meer samentrekt telkens wanneer ja, je optrekt? Ja, hier zo in mijn buik, ja. Ja, nou, zoals ik al zei, als je straks flink aan de gang gaat, dan kan je wat agressiever worden okay. En het wat sneller doen.
Weet u, als we wat ouder worden, is er één ding waar we op moeten letten. En dat is dat onze gewrichten de belasting van het trainingsprogramma niet meer aankunnen. De helft van alle Amerikanen hebben bijvoorbeeld last van hun rug. Wij moeten er alles aan doen om die rugspieren te versterken. Nou, Phil, ik wil dat je op het apparaat gaat zitten, want ik ga jou laten zien hoe je jezelf kan helpen op dat gebied. Zadel omhoog en ga zitten. Goed, nou, dan moet je nu het stuur optrekken. Voel je hoe dat de rug sterker maakt? Ja, ik kan het voelen hoor, ja. En hoe vaker je dat doet, hoe sterker die rugspieren worden. En dat is goed voor ons allemaal natuurlijk. En zoals je kunt zien, gaat dit zonder enige belasting. Ik bedoel, wat wil je nog meer? Weet je, Monica, ik ken geen één vrouw die geen problemen heeft met de binnenkant van haar dijen. Maar vandaag heb ik het geheim hoe we dat probleem moeten oplossen. Oké. Goed, ik wil nu dat je je voeten op de pedalen zet en ze dan naar buiten draait. Naar buiten? Naar buiten. Goed, oké. Nou, pak het stuur. En trek dat naar je toe. Goed, terugtrekken. En je voeten naar buiten gedraaid houden. Nou, dit is een oefening die je kunt doen tijdens je aerobische training. Nou, je kunt ook het stuur in het midden vasthouden. En dat is nog een beetje zwaarder. Ja. Hoe voelt dat aan de binnenkant van je dijen? Goede stretch? Ja, je voelt het. Je voelt het ook aan de onderkant. Je voelt de werking aan de onderkant van je dijen. Goed, mooi. Oké. Nou wil ik, laat het stuur maar los. Oké. Nu zet je je voeten goed gespreid naast de machine neer. Kijk zo, de voeten stevig op de vloer zetten. Oké. Oké, nou moet je de stuurstang in het midden vasthouden. Allebei de handen rug recht houden. En nou je borst in de richting van het stuur trekken. En het geeft helemaal niet als je het niet meteen lukt de eerste keer. Want je wordt elke dag beter en beter en we moeten allemaal ergens beginnen. Dus we maken de spieren langer en de spieren aan de binnenkant van de dijen, waardoor die echt strakker worden. Nou, wat voel je nu aan de binnenkant van je dijen? Ik voel dat die flink uitrekt. Vooral als ik erop gewerkt heb en de binnenkant van de dijen getraind heb. In het aerobische deel van het programma. Nou, eindelijk strakke dijen voor ons, meid. Wat zo fijn is van de Health Rider, is dat het er niet toe doet hoe oud je bent of hoe goed je conditie is, want de Health Rider is voor u. Het gaat in zo'n lekker ritme en dat maakt trainen gewoon leuk. Ik heb dit apparaat pas een maand en train er ongeveer 20 minuten op. En ik moest gewoon een brief naar de firma sturen om te zeggen hoeveel ik van het apparaat hield. Ik gebruikte maar 5 minuten per dag, totdat ik de bandjes van mijn man ging draaien. Big bands en country. En nou kan ik er wel 20 of meer minuten op blijven. Heerlijk gewoon. Het is zo leuk. Ik varieer de snelheid. Ik vind het gewoon enig. En ik weet dat het werkt. Ik voel me beter. En ik werk in een verzorgingstehuis. En mijn kuiten doen 's nachts geen pijn. En ik hoef ze niet meer te masseren zoals vroeger. Dus ik denk dat het komt door het stretchen en de rustige training. Ik ben gek op de Health Rider. Ik heb 6 kinderen. En ik maak me al sinds de geboorte van mijn eerste kind zorgen over waar die heupen vandaan komen. En sinds ik de Health Rider gebruik, ben ik 5 centimeter kwijtgeraakt van mijn heupen. Geen dieet, 5 centimeter van mijn heupen. Ik denk dus dat ik een erg slanke oude dame zal worden, dankzij de Health Rider. Oké, je bent dus in de minderheid. Je bent jong, je bent heel erg fit en je denkt dit programma is te slap voor mij. Dan heb ik wat voor je in petto. Goed, we gaan het proberen. Oké, nou, we hebben nu de weerstand verhoogd en nu gaan we het sneller doen. Oh, 70, 80 keer per minuut. Laten we dat maar eens goed proberen. Dan gaat het niet. Oh, kom op, Chris. Dat kan je vast wel wat sneller. Je ziet dus hoe je door de upper body pedalen een intensievere training voor het bovenlichaam kan krijgen.
ik 3 baby's van 10 pond had gehad en absoluut geen figuur had, zeiden 3 doktoren tegen me dat ik nooit meer een platte buik zou hebben. Dat zelfs plastische chirurgie mijn spieren niet sterker zou kunnen maken. En dat ik als camouflage maar het beste ruime kleren moest gaan dragen. Nou, ik was behoorlijk depressief. Ik hoorde dat... Ik begon me in te beelden dat, nou ja, weet je, zou het niet heerlijk zijn als ik een platte buik had? En zou het niet heerlijk zijn om geen kwabben meer aan de buitenkant van mijn benen te hebben? En dat de binnenkant van mijn dijen stoppen als ik stop? En weet je, gewoon om een mooi slank lijf te hebben. Ik dacht bij mezelf, zou dat niet heerlijk zijn? Ik bedoel, ik was over de 40 toen ik mijn laatste kind kreeg. En ik had nooit gedacht dat het zou lukken. Ik ging van maat 46 naar maat 38. En weet je, mijn buik is nu plat. Ik heb stevige spieren en doktoren hebben het niet altijd bij het rechte eind. Maar weet u, we moeten allemaal ergens beginnen. En de dingen kunnen veranderen, maar je moet die eerste stap nemen. En de eerste stap is die telefoon pakken. Want als u nu niet belt, weet u, dan verandert er nooit iets. Er is maar 1 fitnessapparaat voor het hele lichaam dat u een totale aerobische workout geeft, terwijl het al uw belangrijkste spieren verstevigt. Dit is het. Er is maar 1 fitnessapparaat dat muisstil en niet belastend is. Dit is het. Er is maar 1 fitnessapparaat dat vet verbranden en ononderbroken afvallen gemakkelijk maakt. Dit is het. Als u het beste moment zoekt om iets te ondernemen, de maalstroom van alle diëten achter u wilt laten, af wil vallen en slank wil blijven, dan is dit het. De Health Rider Deluxe. Bestel de Health Rider Deluxe nu. Uw deluxe pakket bestaat uit de Rider Riser en unieke extra pedalen waarmee u de intensiteit van uw training kunt afwisselen. De magnetische teller om uw vooruitgang te meten. De trainingswandtabel en de instructievideo met de speciale muziekdansnummers voor individuele begeleiding bij u thuis. Vervaardigd in Europa. De Health Rider Deluxe heeft een veiligheidskeurmerk en een jaar fabrieksgarantie. Uw Health Rider Deluxe wordt bovendien kant-en-klaar afgeleverd. Probeer de Health Rider Deluxe en als u niet volledig tevreden bent, stuur hem dan binnen 30 dagen terug en u krijgt zonder vragen uw geld terug. Bel nu en zet die Health Rider Deluxe aan het werk voor u. Zo kunt u bestellen. De Health Rider Deluxe is verkrijgbaar voor al onze kijkers tegen een WhatsApp-stoorprijs van 995 gulden. Bel 068845. Dat is 068845. Het nummer nu op uw scherm. Of bestel onder Amboer bij Postbus 700 Almelo. Vergeet niet dat met onze geen gezeur niet goed geld teruggarantie u geen enkel risico loopt. Laat de Health Rider Deluxe vanaf vandaag voor u werken. Bel nu. Deze hele kwestie van stofwisseling en afvallen en waarom iedereen dikker wordt in Amerika? Waarom is Amerika het dikste land ter wereld? Denk daar eens over na. Ze zijn het rijkste en het dikst. En misschien een van de rijkste, of dat waren ze. In ieder geval, hoe komt dat stofwisseling en afvallen niet aankomen, is in feite een spierkwestie. Niet een dieetkwestie. Ik wil dat iedereen ophoudt met al dat lijnen, ophoudt te vragen hoe val ik af en begint te vragen hoe verander ik mijn stofwisseling. Stofwisseling is een chemisch proces in het lichaam en dat is een spierkwestie. Oké, heeft iedereen dat begrepen? Het punt is hoeveel je hebt, hoe goed dat functioneert. En als je zoveel wilt eten als toen je klein was, of net zoals bij je kinderen, als ze appeltaart eten en niet aankomen. Ik weet nog hoe mijn moeder zei, laat staan die appeltaart, daar word je dik van. En ik dan zei, nee mam, jij wordt dik van die appeltaart. Goed, dus het gaat om spieren. Het hele onderwerp van spieren. Als je dat vet wilt kwijtraken, moet je bewegen. Want lichaamsbeweging en spieren zijn hetzelfde, ja? Je moet fit worden, of je haalt het niet. U zult echt versteld staan van dit apparaat. De eerste keer dat u trekt, voelt soepel en natuurlijk. U voelt zich niet onhandig of u spieren verrekt. Er zijn veel te veel apparaten die te moeilijk zijn in het begin, die te veel vragen van koude spieren. Dus wat te doen met koude spieren? Ze verbranden suiker in plaats van vetten. Nou, het mooie van de Health Rider is dat hij alle spieren gebruikt en ze langzaam opwarmt. Zet de linkerheup aan de gang om de olie te laten stromen. U krijgt een uitstekende training waarbij u spieren rustig gebruikt, maar zonder spierpijn. U kunt dus mooi getrainen.
Ik heb dit apparaat al 3 keer een half uur per dag gebruikt zonder spierpijn te krijgen. En ik ben 60 jaar oud. Doe niet wat ik zoveel jaren heb gedaan. Uitstellen. Uitstel weerhoudt u ervan de persoon te worden die u eigenlijk bent. Stel vandaag uit wat u morgen kunt doen. Het probleem, morgen komt nooit. Stel uzelf de vraag. Als ik dit niet doe, wat doe ik dan in plaats daarvan? Dit is iets wat u zeker kunt doen. Ga nooit bij de pakken neerzitten en geef nooit op. Er is maar één fitnessapparaat voor het hele lichaam dat u een totale aerobische workout geeft, terwijl het al uw belangrijkste spieren verstevigt. Dit is het. Er is maar één fitnessapparaat dat muisstil en niet belastend is. Dit is het. Er is maar één fitnessapparaat dat vet verbranden en ononderbroken afvallen gemakkelijk maakt. Dit is het. Als u het beste moment zoekt om iets te ondernemen, de maalstroom van alle diëten achter u wilt laten, af wil vallen en slank wilt blijven, dan is dit het. De Health Rider Deluxe. Bestel de Health Rider Deluxe nu. Uw deluxe pakket bestaat uit de Rider Riser en unieke extra pedalen waarmee u de intensiteit van uw training kunt afwisselen. De magnetische teller om uw vooruitgang te meten. De trainingswandtabel en de instructievideo met de speciale muziekdansnummers voor individuele begeleiding bij u thuis. Vervaardigd in Europa. De Health Rider Deluxe heeft een veiligheidskeurmerk en een jaar fabrieksgarantie. Uw Health Rider Deluxe wordt bovendien kant-en-klaar afgeleverd. Probeer de Health Rider Deluxe en als u niet volledig tevreden bent, stuur hem dan binnen 30 dagen terug en u krijgt zonder vragen uw geld terug. Bel nu en zet die Health Rider Deluxe aan het werk voor u. Zo kunt u bestellen. De Health Rider Deluxe is verkrijgbaar voor al onze kijkers tegen een WhatsApp-stoorprijs van 995 gulden. Bel 068845. Dat is 068845, het nummer nu op uw scherm. Of bestel onder Amboer bij Postbus 700 Almelo. Vergeet niet dat met onze geen gezeur, niet goed geld teruggarantie u geen enkel risico loopt. Laat de Health Rider Deluxe vanaf vandaag voor u werken. Bel nu.
En als u blijft hardlopen, maar u doet dat zo, wat verbrandt u? U verbrandt suiker in uw spieren. Dus zegt u, ik zit met vet. Ik wil het vet verbranden. Dus wat u moet doen, is het rustiger aandoen. U moet die grote spieren aan de gang krijgen, maar ze in een rustig tempo aan de gang krijgen. En wat nou zo mooi is, u verbrandt niet alleen het vet, of verbrandt de boter, zoals we dat noemen, terwijl u beweegt. Maar, en dit is echt leuk, 's nachts, terwijl u zachtjes snurkt, zeggen uw spieren, als u dit 's morgens nou eens weer doet. En ze maken meer van die enzymen aan. Ze huren meer jockeys in, oké? Met andere woorden, als u iedere dag zegt, ik ga een lange afstand rustig een soort lichaamsbeweging doen, waarbij u heel veel spieren gebruikt, dan zegt uw lichaam, we gaan een heleboel jongens van de Botenverbrandingsbond inhuren, want dat is de efficiëntste brandstof die u heeft. Vet! De suiker kan opraken, maar het vet raakt nooit op. Als u dat vet voorgoed kwijt wilt raken, moet u lang en rustig bewegen met gebruik van uw spieren en die enzymen trainen. Ik krijg een heleboel apparaten te zien. Maar er is er geen één waar ik echt tevreden mee ben. Ze proberen allemaal iets anders na te doen, zoals skiën, of roeien, of trapklimmen nota bene. De halfrijder is uniek. Het probeert niets na te doen. Je krijgt een soepele en vloeiende beweging zonder de spieren of gewrichten te belasten. Het bewerkt niet een specifieke spier. Het bewerkt alle spieren tegelijk. Dat verandert de stofwisseling en verbrandt het vet. En nog iets. Een heleboel apparaten zitten slecht in elkaar. De halfrijder, wel, dat is goed werk. Hij is solide, hij is soepel. Hij bevalt me. En dat zeg ik van niet veel apparaten. Mijn ervaring met mijn eigen Health Rider is dat ik nu net zo fit en net zo lenig en net zo sterk ben met de Health Rider elke dag een half uur als in mijn eigen aerobicsles. Weet je, als ik 30 mensen lesgeef en op en neer sta te springen. Dus om iets aan te bevelen, weet je, de gezondheid van mijn studenten gaat voor. Dat is het voornaamste. Dus nu raak ik een paar studenten kwijt aan de Health Rider en dat is prima, weet je. Het is erg belangrijk dat ze alles doen. De beweging is heel soepel, het is volledig niet belastend. Dus op de lange termijn is mijn filosofie dat ik gezonder moet zijn over 10 jaar dan nu. En daar ligt mijn focus. Een Health Rider hoort daar beslist, absoluut helemaal bij. Stel u zelf voor met een platte buik. Ik bedoel, stel u zelf echt voor met een mooi, slank, lenig, bewegelijk lichaam. Geen kwabberige dijen meer. Geen rok met een vetlaag die helemaal over de taaieband heen hangt. Maar weet u, u kunt dat ook. U kunt dat ook en de Health Rider kan u helpen dat te bereiken. Maar niets kan u helpen iets te bereiken als u nu niet meteen iets onderneemt. Zet die eerste stap. En de eerste stap is opbellen. Want er verandert niets totdat u verandert. Doe er iets aan. Nu meteen. Er is maar één fitnessapparaat voor het hele lichaam dat u een totale aerobische workout geeft, terwijl het al uw belangrijkste spieren verstevigt. Dit is het. Er is maar één fitnessapparaat dat muisstil en niet belastend is. Dit is het. Er is maar één fitnessapparaat dat vet verbranden en ononderbroken afvallen gemakkelijk maakt. Dit is het. Als u het beste moment zoekt om iets te ondernemen, de maalstroom van alle diëten achter u wilt laten, af wil vallen en slank wil blijven, dan is dit het. De Health Rider Deluxe. Bestel de Health Rider Deluxe nu. Uw deluxe pakket bestaat uit de Rider Riser en unieke extra pedalen waarmee u de intensiteit van uw training kunt afwisselen. De magnetische teller om uw vooruitgang te meten. De trainingswandtabel en de instructievideo met de speciale muziekdansnummers voor individuele begeleiding bij u thuis. Vervaardigd in Europa. De Health Rider Deluxe heeft een veiligheidskeurmerk en een jaar fabrieksgarantie. Uw Health Rider Deluxe wordt bovendien kant-en-klaar afgeleverd. Probeer de Health Rider Deluxe en als u niet volledig tevreden bent, stuur hem dan binnen 30 dagen terug en u krijgt zonder vragen uw geld terug. Bel nu en zet die Health Rider Deluxe aan het werk voor u. Zo kunt u bestellen. De Health Rider Deluxe is verkrijgbaar voor al onze kijkers tegen een WhatsApp-stoorprijs van 995 gulden. Bel 068845. Dat is 068845, het nummer nu op uw scherm. Of bestel onder Amboer bij Postbus 700 Almelo. Vergeet niet dat met onze geen gezeur, niet goed geld teruggarantie u geen enkel risico loopt. Laat de Health Rider Deluxe vanaf vandaag voor u werken. Bel nu.
Blijf kijken voor nog meer bij What's in Store.